Disse moene de hond in Peerses kan wel een extra peerhan broeken. En daarom wordt er zocht naar een assistentmoener die het helpen wil. We zijn met 3 molenaars en eentje die gaat voor een operatie. En dat kan even duren voordat hij weer terugkomt, maar dan kunnen we in ieder geval wel draaien. In een rooster willen we dat doen, dat we om de 2-3 weken een keer gaan draaien met elkaar. Een assistent, dat is een heel groot woord. Het gaat er mij om dat iemand enthousiast is om met mij samen te willen draaien. Liever gewoon voor een langere periode. Maar dan heb je er ook wat aan en dan kan je ook iemand daar iets leren. Hè? Gewoon zelfstandig wat dingen kunnen doen, dat is ook leuk. Hoe Wolter op de hond meelt en pelt worden ken, wordt de moeder op dit stuit net actief broekt van die taken. Wij draaien voor de prins. Dat betekent dat het voor iedereen lijkt dat we heel druk zijn, maar wij zitten binnen koffie te drinken en de molen draait gewoon. En er wordt niet gemalen, er wordt ook niet gepeld. Wol is er genoeg oorwerk te dwaan. Maar wat jet er eens bij het takenpakket van iemand die je helpen wil? Als eerste moeten de wjukken en de stut van de moeder losmaken worden. En dan kunnen we gaan kruien. Kruien betekent dat de wieken op de wind gaan zetten. En dat doen we door middel van de staart naar links of naar rechts te kruien. En dat is het mooiste. Dat is wel zwaar, maar dat moet je wel met z'n tweeën doen. Nou, als dat klaar is, dan staat het op de wind. Dan kun je zeilen voor gaan leggen. Dat rollen we dan uit en dan bord erin. En dan komt er elke keer 1 wiek beneden om hem dan aan te kleden. En als alle 4 wieken erop zitten, dan laten we hem los en dan mag hij draaien. Omdat een verste hulp nog ontbreekt, springt collega-moeder Jan van Vulpen bij om Linda te helpen. Omdat hij op een hele grote molen zit en dan kun je in je eentje niet de molen laten draaien. Het is leuk om weer op een andere molen aan het werk te zijn. En wat ook leuk van de molenaar zijn, je komt gelijk een heel groot netwerk van Friesland terecht. Dus overal kom je mensen tegen. En met elkaar bouw je een soort commune overdreven, maar een hele leuke gezellige groep. Wat is nou het mooiste aan de molen? Ja, goede vraag. Alles denk ik. Ja, alles. Nou, de mensen en de molen zelf, de techniek. En het is gewoon een lekker buiten bezig zijn. Jan en Linda hebben beide een speciale opleiding volgen om moeder te worden. Voor een mogelijke nije helpkracht is zo'n opleiding geen eerst. Gewoon komen helpen, dat is wel het mooiste. Maar wie weet wordt hij heel enthousiast en gaat hij wel de cursus volgen. Dat is natuurlijk ook leuk. Het is fijn als iemand iets van de molen heeft, want anders ga ik hem gewoon vertellen.